Ja, natuurlijk Fischie hier weer en vandaag een nieuwe video hier op mijn kanaal en ik doe even een introotje hiervoor omdat ik namelijk had Give Me That Setup opgenomen. Dus ik zal ook alles laten zien van Give Me That Setup, alleen hij telt niet mee, want ik had de map al gehad, bleek later, heel stom, ik had een vorige aflevering al gehad, maar dat was al een paar weken geleden. Maar ik kom natuurlijk hackers tegen en ik haal toch nog een hele mooie streak en ik wil je toch even laten zien. En ik hoop dat jullie in ieder geval een duimpje omhoog te krijgen van jullie en in ieder geval alleen al omdat er gewoon... Ja, ze moeten wat doen tegen hackers. Wat ze gaan doen, ik weet het niet. Maar ze moeten er wel wat tegen gaan doen. Anders gaat echt... Gamen gaat gewoon echt naar de kloten, vind ik zelf. Dus vergeet niet een blauw duimpje te geven. Dankjewel. Bye bye. Ja, natuurlijk Fischie hier weer. En vandaag weer een nieuwe aflevering van Give Me That Setup. Je ziet mijn klasse. Dit is mijn klasse. En ik moet vandaag gaan winnen. En het is een map die ik nog gelukkig nog niet gehad heb. En ik ben benieuwd... Of er niet geglitst wordt. Want dat gebeurt er best wel vaak. Ligt het aan mij of heb ik nog niemand gewoon tegengekomen? Even kijken. Wat zijn ze nou aan het doen? Oh nee, ze gaan weer proberen op het dak te glitsen. Het is toch echt ongelooflijk. Ik ga gewoon proberen er niet even op te letten. Want anders... is het fucked up irritant. Want ze proberen te glitsen erbovenop. En... ja, dat geglitsen is ook echt kut. Het is ook alleen in free-for-all helaas. Zit hij nou echt bovenop nog? Ja. Gaan ze nou met z'n tweeën er bovenop glitsen? Kijk. Dit soort dingen, dat moet je toch echt... Kan je toch echt de tering van krijgen? Zo. Even kijken. Hey, het is heel lastig spelen. Als je weet dat je... Oh... tegen gasten speelt die aan het glitsen zijn. Vooral je hebt natuurlijk maar een beperkte tijd. Ai. Dan gaan ze weg. En zo kloten. Dat geglitst daar bovenop. Dat is echt zo fucked up. Maar ik moet deze map nog halen. En ik hoop dat die tyfusleiertjes eruit gaan. Ik hoop echt dat ze ook geband worden. Echt. Dat soort dingen moeten gebergen. Kijk, er zitten nou twee gasten daar bovenop te kutten. Enemy UAV spotted. Kijk of ze eraf kunnen krijgen. Ah, kut! Naast me, ja. Up. Ja. Hier. Ze nijven elkaar gewoon, ja. Ik ga gewoon deze winst tellen, fuck it. Hier. Hoe kun je nou serieus spelen? Als je zo niet kan winnen. Ah, come on. 10 kills heb ik pas. Ze gaan ook heel de tijd naartoe lopen. En dat moet je ook niet doen. Zo. Kijk, want anders had ik gewoon, ja. Heads up, enemy UAV spotted. Nou, gaan ze pirouetjes draaien. Flikker erop toch. Zo. Zo. Enemy UAV spotted. Yes. Enemy care package incoming.
Meen je dat nou? Oh, kutkinderen. Ja, gaan ze boven care packages gooien. En een lol. Zo. En het enige doel is alleen maar kutten. En elke keer als ik free for all doe... Dan heb ik dat er. Ja. Oh, wat wel heerlijk, hè. Als je eenmaal alle perks hebt. Dat je lekker gewoon kan... Ja. Zo. Oh, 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 oh. Enemy UAV spotted. Zo. Kort ze hier lopen. Holy fuck. Even kijken. Daar staat een claymore tussen. Dan gaan we even omheen lopen. Enemy UAV spotted. Even wegwezen. Ja. Oké. Ai, ai, ai. Oei, oei, oei. Even wegwezen. Enemy care package incoming. Enemy UAV spotted. Oh. Dat is echt fucked up. En... Even kijken hier. Waar zitten ze? Daar loopt er een. En... Hij is dood. Enemy advanced UAV spotted. Ja. Enemy Moab incoming. En we hebben Moab tegen. Ja, en dat is super stoer. Want ja, dan heb je het goed gedaan. Ja toch? Lekker glitsen bovenop het dakkie. Met een Moab. Ja, is echt super stoer. Natuurlijk. Nou, ik vind dat ik met 28-6 en bijna een Moab... op het einde gewoon gewonnen heb. En ik krijg van jullie gewoon een fucking duimpje omhoog. Want ik had hier bijna een Moab. En als ik die Moab had, dan had ik echt, echt gelachen. Maar ja, je ziet het. Het is gewoon niet te spelen. Die twee zaten te glitsen bovenop. Ik vind dat ik gewonnen heb. Ik hoop van jullie een duimpje omhoog te krijgen, jongens. Tot de volgende keer. En bye bye.